goed. Stem toen ik jou vertelde dat het echt niet meer verder kon zo. En de trilling die mij nu veel meer voldoening geeft dan wat jij ooit voor elkaar kreeg. Ik dacht aan de dingen die ik mis. Ik miste alle aanwijzingen die erop wezen dat jij een klootzak van hogere klasse was. En ik miste mijn onbezorgde leventje. Toen ik jongens nog stom en vies vond, op meester Dirk uit groep 3 na. Ik dacht aan de lichtjes. De lichtjes in je ogen. Toen we doorweekt van de regen op de trein stonden te wachten. En je mij vol overgave zoende. Julia. Nou, zeg. Dat is even aardig. Ja, maar ik ben heel aardig. Dit grote, onbevattelijke wonder. Ik dompel me volledig erin onder. Met heel mijn wezen. Met elke cel onbegrensd. Een kinderspel. Mama's oren doen zo'n zeer. En ik krijg geen aandacht meer. Nina heeft besloten om na 10 jaar het stokje over te gaan dragen. Hey, doe eens rustig. Doe zelf kalm. Kan ik er in godsnaam wat aan doen dat ik er niets meer van snap? Wachten tot je klaar bent. Je wilt ook niet dat het stopt. Het leven is oké op het moment. Niet super kut, niet super leuk. En wat voor een auto rijden wij tegenwoordig? Gesprekken vol gaten en onbegrip doorklinkend. In geïrriteerde blikken. Hallo, nou zeg. Hey, Lexi.